jongens en meisjes, dat is voor Mega Chicks voorziening is de SDC zelfkant. En we gaan pikvogelen. We gaan op de Schelle Wikseldag voor pikvogelen. En ik heb hier heb ik afgesproken, want hier zijn de beste pikvogelaars en pikvogelarinnen van de zelfkant. En die zijn al aan het oefenen van 13 juli voor de Schelle Wikseldag. Kom, we gaan kijken. Kom, we zijn aan het trainen. Oh, wat is dat? Kom. Hé, wat is dat? Dat is toch geen pikvogel, man? Dat is toch geen pikvogel? Dat is elektrisch, wat is dat? Nee, we gaan echt pikvogelen. Ja, wie we moeten, Mark, regel dat eens. Wacht. Du moest dat regelen. Jawel. Ja, echt waar, let op. Mark, du moest dat doen regelen. Ja, stage manager. We gaan echt pikvogelen. Ik heb een echte beamer. En we gaan het regelen. Ja, Jongens, we gaan nu even voor de echte pikvogelen. En met gevaar voor eigen leven, gewoon ik nu... De SDC zelf kan je geen Mark. En niet in de bul smeten. We hebben Schelle Wikselflights. En Thomas is de allerbeste SDC'er. En dan gaat Mark nu... Wacht even. Oh nee, stop. Thomas, stop. Dat gaat niet goed, jong. We moeten dat even änderen. Hier, let op. Thomas, dit gaat misschien veel beter. Nu moet het goed komen. Nu moet het perfect komen. Op de Schelle Wiksel van de Benny. Ja, 100 jongens. Mark, 13 juli. Internationale Wikseldag. Pikvogelen. Met die van de SDC zelfkant. Yo, Sheik, dankjewel. En niet maar gewoon echt pikvogelen. Pak Benny eraf. Ja, goed. Hoi.